Valkenswaard onderscheidde zich in de 30er jaren niet zoveel van andere ons omringende dorpen. De voornaamste bronnen van inkomsten waren de sigaren- en schoenindustrie en de landbouw. De sigarenindustrie van Valkenswaard groeide uit tot de toonaangevende sigarennijverheid van heel Brabant. In 1864 vestigden de gebroeders van Best het eerste sigarenfabriekje in Valkenswaard. In totaal heeft Valkenswaard circa 60 sigarenfabriekjes geteld. Daarnaast kende het dorp talrijke thuiswerkers die in opdracht van deze fabrieken werkten. Met zo'n kleine 10.000 inwoners kende het dorp een bloeiend verenigingsleven. Want na een dag van ijverig werken zocht men vertier en ontspanning. Dit heeft ongetwijfeld geleid tot uitbreiding van de bestaande en oprichten van nieuwe verenigingen. Het gemoedelijke dorpsleven werd echter pijnlijk verstoord door onheilspellende berichten over een op handen zijnde oorlog. Echt reden tot ongerustheid zag men daarin niet. De oorlog van 1418 had toch ook bij de grens halt gehouden? Zelfs de mobilisatie leek voor de mensen meer een groot avontuur dan een voorbode van het naderend onheil. Pas toen de verloven werden ingetrokken, begon men de realiteit te beseffen. Dan, wat niemand tot voor kort voor mogelijk hield, gebeurde toch. Het algemeen hoofdkwartier deelde ons hedenochtend om 4:15 het volgende mede. Van 3 uur af hebben Duitse troepen de grens overschreden. Vliegaanvallen zijn geprobeerd op enkele vliegvelden. Weermacht en afweer zijn paraat bevonden. Proclamatie van Hare Majesteit de Koningin. Mijn volk, nadat ons land met angstvallige nauwgezetheid al deze maanden op de stipte neutraliteit... Via de Leenderweg trokken de eerste Duitse troepen Valkenswaard binnen. Op verschillende plaatsen in het land werd hevig verzet geboden. Rotterdam kreeg een zwaar bombardement te verduren. Na 4 dagen verbeten strijd van het Nederlandse leger werd generaal Winkelman op 14 mei 1940 tot capitulatie gedwongen. De aanwezigheid van de bezetter werd ook in het dagelijkse leven al gauw merkbaar. Regels en beperkingen werden aan de bevolking opgelegd. Distributiebonnen gingen het leven beheersen. Voedsel, kleding, schoeisel en rookwaren, kortom de normale consumptiegoederen, werden schaars en waren op de bon. Uitgangs- en samenscholingsverbod en inleveren van radio's, van wapens, de verduistering en vordering van metaal, zoals de kerkklokken, dat alles was van grote invloed op de dagelijkse gang van zaken. Van het gemoedelijke Kempische dorpsleven bleef niet veel meer over. De sfeer werd grimmiger, zeker toen ook de Valkenswaardse mannen naar Duitsland gestuurd werden. Omdat steeds meer Duitsers als soldaat ingelijfd werden, ontstond er grote vraag naar arbeidskrachten die moesten werken om de oorlogsmachine draaiende te houden. De oplossing werd gevonden door het te werk stellen van mensen uit de bezette gebieden. Dus ook uit Valkenswaard. Vooral de werknemers van de Hofnar werden in grote getalen weggezonden.
De Mauserfabriek in Oberndorf werd veelal hun bestemming. De te werk gestelden maakten lange dagen van wel 12 uur. Door de slechte leefomstandigheden, de karige voeding en de zware arbeid kregen epidemieën zoals tyfus een kans. Op Ginneve waren de Duitsers druk in de weer met de bouw van een boerderij, leek het wel. Maar in werkelijkheid werd het een bunker met metersdikke muren. Er verschenen radiomasten. In het dorp werd verteld dat het een commandopost was of een zendstation. Het gonsde van de geruchten. Dat het een streng bewaakte Duitse afluisterpost was, die de geallieerde legerberichten onderschepte, bleek een van de best bewaarde geheimen van de Duitsers. De Valkenswaardse mensen hadden ook zo hun geheimen. Sinds 1943 liet de partisanenactie Nederland zich ook bij ons gelden. In het begin hield de PAN zich vooral bezig met sabotageacties. Anderen hielpen bij het in stand houden van de pilotenlijn. U hoort nu Harry Mandigers, een van de couriers van toen, die zorgden dat de brieven en pakjes voor de ondergrondse hun weg vonden. Harry, hoe kwam dat eigenlijk bij het verzet? Ja, dat kwam. Ik fietste in Eindhoven en ik fiets hier naar Eindhoven en op een gegeven moment kwam het pastoor van mij van Westerhoven van Heerden en die wil ik een brief mee gaan nemen met een deken van Eindhoven. Want ik werd in de kerkstad vlak bij de dingen, dat wist zij denk ik. Ik zeg, nou, dat kan ik wel meenemen. En ik nam die brief mee. En dat heb ik zo'n keer 4, 5 gedaan. En dan kwam op een gegeven moment mijn pasje af. Ik zeg, ja meneer, zo, ik wil de pasje wel meenemen, maar ik moet weten wat erin zit. Want waar weer eens maar dikwijls aangehaald met de fiets de Duitsers of wel. Nou, zit hij, dan komt het maar niet weten, want als we onder grond zijn, maar dan heb ik het niet mee. En nou, ik liet mijn eigen praten, ik was 40, 50 jaar jonger als nou, ik liet mijn eigen praten, ik heb het ding meegenomen. En dat ging allemaal goed, tot op een gegeven moment ze mij pakten. Hè. Maar ik heb altijd, ik wil niet bij de ondergrond zijn, ingeschreven zo, want ik was altijd bang voor mensen, dat ze me zo wat, iemand zou kunnen verrooien. En als ik niet meer die kende, kan ik niet meer verrooien. En dan hebben we wel een koffer moeten brengen, met de een en de ander erin, dat ik eruit moest werken. En toen hebben we zo'n paar weken dat op het transportveld. En op een gegeven moment was het een zware bombardement. Toen gooiden ze 80% van de Bruinswijk kapot. Dan zaten wij in de schuilkelder. Maar wij konden er niet uit, want de deuren waren dicht. Er zaten 200, 300 man in. En er zat in een Duitser bij ons. Die schelden altijd zo op de geestelijke. En toen zat ik met de binnenkant van een moeselier in een rozenkrans gekregen. En die zei tegen mij, want ik ga voor niks voor ik zeg dat ze me ook met doodgooien, want het is toch zo geleven meer. En die zei, neem die rozekrans bij en denk er waarschuwen, dan ben je thuis. En die rozekrans heb ik waarschuwen, daar hangt die. En ik zou het nooit meer afgeven, niemand niet. En die waren wij dan binnen en dan kwam die Duitser, of die rozekrans ook plaats moet houden. Ik zei, de man is nooit meer schelden. En ik het nooit meer, dan ook niet. Hier Radio Oranje, stem van strijdend Nederland. Hier volgt luisteraars de tekst van boodschap die de geallieerde opperbevelhebber generaal Eisenhower heeft gericht tot het bezette West-Europa. Volken van West-Europa. Troepen van het geallieerde expeditieleger zijn hedenmorgen geland op de Franse kust. En dit was het... Na jaren van voorbereiding was het moment van de lang verwachte invasie daar. 6 juni 1944 landden de geallieerde troepen op de stranden van Normandië onder zware beschieting van de Duitse kustbewaking. Dan schuurde de bodem van de landingsvaartuigen tegen het zand. De deuren werden opengegooid. De eerste geallieerde soldaten waren aan land. De eerste bondgenoten vielen, opdat Europa weer vrij zou zijn. Na hevige strijd in het landingsgebied trokken de geallieerde legers via België richting Nederland. Op zondag 11 september maken de Engelsen, die dan tot Lommelkolonie doorgestoten zijn,
Een verkenningstocht op Nederlands grondgebied. Het nieuws is vandaag bijzonder goed. Troepen van het Tweede Britse leger hebben de grens van Nederland overschreden en de strijd om het Albertkanaal is praktisch afgelopen. Een verrassende manoeuvre van enige beroemde Britse regimenten had ons vannacht tot op 3 kilometer van de Nederlandse grens gebracht, ten noorden van een wegkruispunt bij de Grote Barrier, een fabriek even ten zuiden van Heuvelse Heide. De Luikerweg en de brug over de Dommel moesten gecontroleerd worden. Rond het middaguur arriveerden bij Café Rustoord 2 Engelse verkenningsvoertuigen. De bemanning daarvan had een eerste gesprek met enkele burgers uit de omgeving. Joop van der Linden van de werkgroep Valkenswaard in oorlogstijd van Weerderheem vertelt over deze historische ontmoeting. We staan hier op een historische plaats in de geschiedenis van Valkenswaard, die te maken heeft met de bevrijding in 1944. De plaats namelijk waar een kleine verkenningsgroep van het Britse verkenningsregiment huishoudcavalerie op 11 september 1944 stopte op haar weg om een opdracht uit te voeren, namelijk het controleren, het verkennen van de Stenen Brug. Op deze plek werden de verkenners verwelkomd door een vrij grote groep burgers uit Borkel en Schaft en Valkenswaard, ongeveer 30 in totaal, waaronder ook pastoor Goeyaerts, de toenmalige pastoor van de parochie Borkel en Schaft. Hij had een fotocamera bij zich en heeft van deze historische ontmoeting opnamen gemaakt. Jack Brooke, met de rang van Corporal of Horse en commandant van een van de 2 verkenningswagens, kwam van de richting van de Luikerweg over dit parkeerplaatsje richting de Zwarte Schuur daar in de verte. Jack Brooke is bij de Stenen Brug geweest en heeft de brug intact gevonden en hij constateerde dat ze zwaar genoeg zou zijn om die zware tanks en andere zware materialen te dragen. Nadat de opdracht was uitgevoerd, reed de kleine verkenningsgroep dwars door de Duitse linies over de Luikerweg naar hun post over de grens in Lommel. Inmiddels had de kleine groep die zich hier had verzameld en een beetje feest aan het vieren was vanwege de bevrijding die toch wel heel dichtbij zou zijn, maakte zich op om langs de Luikerweg richting grens te gaan om contact te zoeken met de Tommies. Kort voor de grens ter hoogte van de Hofman-Polderweg werd de groep gestormeerd te stoppen door een Duitse patrouille. Die hen gelastte alle fietsen die ze bij zich hadden af te geven en om richting Borkel naar huis te gaan. Het grotere gedeelte van de groep heeft dat ook inderdaad gedaan, maar een aantal mensen, een stuk of 5, waaronder Rijkers, Maas, Tegenbos en pastoor Goeyaerts, werden nog wat langer vastgehouden. Ze staken de Luikerweg over. Ze waren goed en wel in het bos toen van achter, aan de overkant van de Luikerweg, vuur op hen geopend werd, waardoor Maas en Tegenbos vrijwel zeker direct dood waren. De rest van de groep die nog over was vluchtte het bos in, verstopte zich in sloten en ging later op weg verder naar Borkel. Zo eindigde deze 11 september 1944, die zo hoopvol en plezierig was begonnen, in een groot persoonlijk drama voor een aantal families uit Borkel en Schaft, maar ook voor de anderen die bij deze gebeurtenissen betrokken waren. Teruggekomen op hun bruggenhoofd bij Lommel Kolonie, gaven de Engelse verkenners hun bevindingen door.
De stenen Dommelbrug was nog intact, maar de Duitsers waren teruggekomen en hadden stellingen ingenomen langs de Luikerweg. Op 14 september vallen de eerste granaten. In de Dijkstraat worden 2 huizen vernield. Het dorp wacht in spanning op wat er komen gaat. Till tomorrow, hebben de Engelse verkenners gezegd. Het kan dus echt niet lang meer duren. Op 17 september worden door de Duitsers alle mannen uit het dorp gedwongen om schuttersputten te graven bij de stenen brug. Van de Belgisch-Nederlandse grens was nu de Prinses Irene Brigade gelegerd. Een koerier die met belangrijke inlichtingen door de Duitse linies heen was gekomen, zette trots het onderscheidingsteken van de brigade op zijn pet. Toen de Duitsers bemerkten dat ze de oorlog gingen verliezen, vluchtten ze in paniek richting Duitse grens. De terugtocht had intussen het karakter van een ordeloze chaos aangenomen. De meesten waren te voet, de rest op gevorderde fietsen, karren en alles wat maar reed. Deze beelden zijn in het geheim gefilmd vanuit een dakraam op de Eindhovense weg. In de loop van de morgen is een groot aantal bommenwerpers richting Eindhoven overgekomen. Tegen 2 uur 's middags ligt Valkenswaard onder vuur. Even later breekt de hel voor de tweede keer los. Vliegtuigen met boordwapens beschieten onder andere de Eindhovense weg en de Karel Mollestraat. Die veranderen in een grote puinhoop. Op 17 september breken eenheden van het Engelse leger uit hun bruggenhoofd bij Lommelkolonie. Op 17 september trok het Britse leger in zijn stormloop door de lage landen de Belgisch-Nederlandse grens over ten zuiden van Eindhoven. Dan vinden de eerste gevechten plaats op de Luikerweg. Toen de stenen Dommelbrug te smal bleek om de 20.000 tanks en 100.000 legervoertuigen te verwerken, werd er een Beliebrug naast gelegd. Zo vond de zeer belangrijke operatie Marketgarden zijn weg dwars door Valkenswaard. Even later verschijnen de eerste Engelsen in Valkenswaard. Al gauw staan de markt en het Floraplein vol tanks. In haperend Engels worden de eerste contacten gelegd met nieuwsgierige dorpsbewoners. Chocola en sigaretten veranderen van eigenaar. Langzaam dringt het tot de mensen door. Wij zijn vrij. De volgende morgen vertrekken de meeste militairen met hun voertuigen om via de corridor door te stoten richting Nijmegen. In de komende week zal een kolonne van 20.000 tanks en 100.000 legervoertuigen door Valkenswaard trekken. Tijdens grote zuiveringsacties van de Engelsen, met assistentie van de Valkenswaardse panleden, werden veel achtergebleven Duitsers opgespoord. Nadat op 5 mei 1945 de rest van Nederland bevrijd was, werden de eerste herdenkingen gehouden. Op het militaire kerkhof aan de Luikerweg eerden de inwoners van Valkenswaard de gevallen bevrijders.
In een herdenkingsoptocht, die in later jaren zal uitgroeien tot de bloemencorso, wordt de vreugde om de herwonnen vrijheid uitgedragen. De nieuw aangebroken tijd vraagt om een nieuwe aanpak. Maar eerst moet het puin geruimd worden. De lege plekken worden weer volgebouwd. Samen zetten we de schouders onder het vele werk. Nu, 50 jaar later, is Valkenswaard uitgegroeid tot een toonaangevende gemeente met ruim 30.000 inwoners die een centrumfunctie vervult voor geheel de Kempen. Het winkelbestand, waarin alle branches ruim vertegenwoordigd zijn, heeft een sterke zuigkracht op de consument. Ook Dommelen kreeg zijn eigen winkelcentrum. Gemeentehuis, politiebureau en bibliotheek ondergingen een flinke uitbreiding. De zorgsector kreeg ook de nodige aandacht. Enkele gebouwen werden gerenoveerd, op andere plaatsen werd nieuwbouw gerealiseerd. Het onderwijs kreeg, vooral in de nieuwe wijken, de nodige voorzieningen. Sport en recreatie namen een grote vlucht. Door de meer verkregen vrije tijd werd de behoefte om zich sportief te ontspannen groter. Sportpark Den Dries werd dermate uitgebreid dat het een complex werd met allure.
Dat de industrie grote belangstelling heeft voor Valkenswaard, getuigt het aantal ondernemingen dat zich gevestigd heeft op het bedrijventerrein De Schaapsloop. Tot slot wordt er hard gewerkt aan het realiseren van een multifunctioneel centrum op het vroegere Hofnarterrein. Vanuit dit nieuwe hart zullen onze bestuurderen de lijnen uitzetten en met nog meer enthousiasme op de reeds ingeslagen weg verder gaan.